Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties, Totec Installatietechniek, Cliff Achting en No Milk Today. Onder aanvoering van scheidsrechter Ordelmans komen de twee ploegen op het veld die vanmiddag gaan strijden om drie belangrijke punten. FC Rijnvogels in de wedstrijd op de vorm tegen SV Urk. En belangrijk is het om aansluiting te houden bij die hele grote middengroep. Maar voordat dat gaat gebeuren is het onze pupil van de week, Stefan Korf, die afgaat op doelman Pim van der Plas. En hij gaat proberen om hem te passeren. En dat lukt hem op een schitterende wijze door een schitterend poortje. Hij scoort, Stefan Korf, de pupil van de week. En dan het beginsignaal van een wedstrijd die met name in het teken stond van aansluiting houden bij die hele grote middengroep in die derde divisie. Waarbij Urk na het goede resultaat van vorige week 1-1 tegen IJsselmeervogels met een aanvalsdrang begon met druk naar voren uit te oefenen. En de eerste kans was voor Urk via Lucas Graal, maar dan is het een hele eenvoudige prooi voor doelman Pim van der Plas. Dan een aanval van Rijnvogels, waarbij uiteindelijk geen resultaat oplevert. Nog een keer een schot van afstand, maar dat wordt goed geblokt. En kan Urk beginnen aan een nieuwe aanval. Maar die opbouwende paas in eerste instantie niet goed. En is het Rijnvogels dat opnieuw de aanval gaat zoeken, nu via de linkerkant. En dan is het toch Urk dat die balbezit houdt via Ieder Nentjes, die weer terug is in de basis met een mooie voorzet, maar net iets te kort. En dan komt toch Lucas Tol nog in balbezit. Met een individuele actie, maar die mislukt en is het Rijnvogels dat makkelijk kan uitverdedigen. Ondanks de druk van Urk, en er komt één van die vele corners. Vijf kregen ze er in het eerste kwartier en dat tekent de aanvalsdrang van SV Urk. Nu een schot van Lucas Tol, maar recht in de handen van doelman Van der Plas. Mooie steekpaas van Jan Ras. Op Lucas Tol. Lucas Tol ontdoet zich van de tegenstander, legt terug. En dan is het toch weer een verdediger die redt ten opzichte van een corner. En het was één van die vijf in de eerste 15 minuten van de wedstrijd. Dan zo in de 20ste minuut. Een aanval van FC Rijnvogels met de aanvoerder Van den Oever. En dan is het uiteindelijk een schot van afstand binnenkant paal. En is het niet alert genoeg reageren. En in de rebound is het Peer van Paasen die in de 20ste minuut FC Rijnvogels op een 1-0 voorsprong zet. Urk moet dan op jacht naar meer en ze blijven die druk uitoefenen op die verdediging. Al lukt dat niet altijd, maar is het toch FC Urk dat met veel inzet met name kostte veel energie om in die aanval te blijven zoeken en de druk uit te oefenen op die verdedigingslinie van FC Rijnvogels. Veel ruimte voor Rijnvogels aan die linkerkant. En is het uiteindelijk toch een schot wat geblokkeerd wordt door Lucas Nagel. En levert niet meer op voor Rijnvogels dan een hoekschop. Toch blijft de Rijnvogels in de aanval. Waarbij dan vooral de Hadidi, een van de belangrijkste mensen bij FC Rijnvogels. Die nu ook weer klaarstaat om een vrije trap te gaan nemen. Na een overtreding die gemaakt werd op een van zijn medespelers. En dan gaat Hadidi met de vrije trap. Legt hem rustig terug op Van Bijen. Maar dat schot wordt geblokt en levert verder geen gevaar meer op. Een inworp als een halve corner die ingekopt wordt. Maar dan is het uiteindelijk toch Richard Strijker die met wat kunst en vliegwerk de erger weet te voorkomen. Maar het was allemaal niet nodig, want er was al buitenspel geconstateerd. En er wordt Lucas Graal weggestuurd door Ieder Nentjes. En zoekt dan het duel 1 tegen 1 op in de 16 meterlijn. Zoekt dan de tegenstander op en wordt onderuit gehaald. En scheidsrechter Ordelmans is heel resoluut in zijn beslissing. Hij zegt dit is een 11 meter en ook nog een gele kaart voor de verdediger van Rijnvogels. Achter de bal Jarno van Essen. 1 op 1 tegenover de doelman Pim van der Plas. Hij neemt zijn aanloop en jawel, hij maakt 1 tegen 1 vlak voor rust. En dan zit Urk dat op het 1 tegen 1 de ruststand ingaat. Na een goede eerste helft die gelijkwaardig was voor beide ploegen. 11 meter, Jarno van
SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties, Totec Installatietechniek, Cliff 18 en No Milk Today. Dan beginnen twee ongewijzigde ploegen aan het begin van de tweede helft. Waarbij eerst nog een klein kansje is voor Rijnvogels. Maar dan is het Rico Tentjes die heel rustig uitverdedigt. Maar dan toch een vrije trap van Hadidi. Een van de grote mannen bij Rijnvogels. Dat draaide veel om. Legt die bal richting tweede paal. Wordt de bal teruggekopt. En dan is het, jawel, Tom van Bijen. Die daarmee zijn zevende doelpunt scoort. De topscorer van Rijnvogels. Maakt ook hier zijn faam waar. En hij brengt Rijnvogels op een 2-1 voorsprong. Maar in die tegenaanval een mooie paas van Lucas Tol op Lucas Graal. En die haalt in één keer uit. En dan is het in dezelfde minuut nog 2-2. En Lucas Graal brengt Urk terug in de wedstrijd. Maar dan wordt de druk van Rijnvogels heel erg groot op de defensie van FC Urk. Waarbij eerst wat mogelijkheden en wat kansen. Maar iedere keer is het dan toch de verdediging die stand weet te houden. Met name onder leiding van doelman Strijker. Die een paar hele mooie saves had nodig om Urk van een achterstand te behoeden. En dan komt Rijnvogels. Die bleven maar komen. En de druk werd steeds groter. En dan is het uiteindelijk de Benny Dunning die op de doellijn redt. Omdat Strijker net afgetroefd werd door de aanvaller van Rijnvogels. Maar Benny Dunning brengt redding. En dan weer een lange paas richting tweede paal. En dan is het aan de buitenkant een voorzet die komt met een schot richting Strijker. En weer zo'n prachtige save van Richard Strijker. En hij voorkomt dat Urk op achterstand komt. Maar voor hoe lang? Want die druk werd steeds groter en groter. En dan wordt die voorzet weggewerkt door Benny Dunning ten opzichte van een hoekschop. En dan komt de voorzet richting tweede paal. Want het was Rijnvogels dat maar bleef komen. En de druk werd steeds groter. En nou jawel hoor, dan is het in de rebound uiteindelijk toch de doelman die gepasseerd wordt bij SV Urk. En doelpuntenmaker opnieuw. Peer van Paasen, die ook al de eerste doelpunt voor Rijnvogels maakte. En hij brengt dan SV Rijnvogels op een 3-2 voorsprong. En Urk probeerde nog van alles, maar ze werden constant verder teruggedrukt in die verdediging. En bijna een paar minuten later is het een afstandsschot van de aanvoerder Dirk-Jan van den Oever van Rijnvogels. Die een voorbeslissing maakt, want het wordt 2-4. En dan moet Urk wel heel diep gaan met nog een kwartier te spelen. Peter Wesseling brengt drie wissels in en dan komt Tim Ras, Andreas Genodde en Lubbert Post in het veld. En zij vervangen Lucas Nagel, Ieder Neentjes en Janno van Essen. En dan is het uiteindelijk Urk dat wel verder naar voren speelt met een aanvallend Urk. Maar dat leverde heel weinig kansen op. Al is het hier nog Lucas Tol die bal even teruglegt. En dan komt uiteindelijk Benny Dunning mee naar voren gekomen. Maar niet meer de scoringspositie. En zo eindigt tegen wedstrijd in een 4-2 nederlaag voor SV Urk tegen SV Rijnvogels. SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties, Totec Installatietechniek, Cliff 18 en No Milk Today.